En leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij. Hier op It's Ultrex, de enige echte natuurlijk. Nou, we hebben weer een druk weekendje. We hebben weer achter de rug. We zijn natuurlijk naar de kermis geweest. We zijn naar de Efteling geweest. En ja, nou ga ik lekker wandelen. We zijn hier op de Uitwaaier. En dat is dus hier ook. En dan kan je dus wandelen. Beetje een, ja, hoe zeg je dat? Een soort landschap, plat gebied. Waar je dus heerlijk kan wandelen. En hier had ik eigenlijk nog nooit iets opgenomen. Dus het is wel eens even leuk om hier eventjes naartoe te gaan. Nou, hier heb je Maaswijk. Dat is hier ook. Hier ook heb je een hoog flat. Hier heb je dus Maaswijk. En daar heb je dus het gebied waar je dus lekker kan wandelen. En ja, dan gaan we eens eventjes kijken. Ik doe weer eens even een keer een wandelingetje. Ik ga vandaag niet al te veel opnemen, want ik ben best wel gebroken. Natuurlijk twee, ja, best wel twee lange dagen gehad. In ieder geval veel weg geweest. En ja, je merkt het wel. Gisteravond zat de klat er aardig in. Was gisteren al aardig moe toen we gisteren vertrokken vanaf Den Haag, vanaf de kermis. En nou gaan we even een klein wandelingetje doen. Vind ik wel even leuk om even een klein wandelingetje te doen. En dan nog even een vlogje voor jullie op te nemen. Ja, hoe was de kermis? Ja, de kermis was best wel leuk. Het was best een mooie kermis. Het was een van de grootste kermissen van het land voor dit jaar. De Tilburgse kermis was natuurlijk wel doorgegaan. Maar het was natuurlijk een veel kleinere kermis dan jullie normaal gewend zijn natuurlijk vanwege de corona. En dit was toch wel, dit was eigenlijk wel de mega kermis van Nederland op dit in 2020. Den Bosch was ook wel heel groot. Arnhem ben ik niet geweest. Daar zijn Ger en Ricardo wel geweest. En voor mij was dit eigenlijk de grootste kermis van dit jaar. Ik weet ook niet, Ricardo, voor mij heb ik dat in de vorige vlog, toen we op de kermis waren, heb ik dat ook nog gezegd. Ricardo, gaan we even kijken. Maar ja, we hebben alles wel zo'n beetje gehad qua kermissen dit jaar. Ik denk niet dat er nog veel kermissen komen. Want het is een beetje, het is al natuurlijk al september al natuurlijk. En ik denk dat we eigenlijk alle kermissen wel een beetje zo gehad hebben. Er zullen niet echt grote kermissen meer komen. Er zijn natuurlijk een heleboel niet doorgegaan ook. Rotterdam is niet doorgegaan. Oosthout is niet doorgegaan. Den Bosch was natuurlijk ook, die is wel doorgegaan, maar het was natuurlijk ook op een andere locatie. De Lier is niet doorgegaan. Dat was nou op een andere plek. Of was het nou wel de Lier? Ja, de Lier was wel doorgegaan. Nee, het was Wateringen. Dat was vorig jaar volgens mij. Ik weet het niet meer precies. Ik haal die twee altijd door elkaar heen. Ik weet het niet meer precies, maar het is hier echt ontzettend mooi. Dit is dus de Uitwaaier. Een prachtig natuurgebied. Als je het van een afstandje kijkt, dan denk je van nou, een of andere platte landschap met niks. Maar hier heeft toch wel een partij hele mooie struiken en gewassen. En hier kan je dus een lekker, een wandelingetje maken. Mijn auto staat hier achter die flat. Staat hij helemaal. En we gaan gewoon even een lekker wandelingetje maken, jongens. Ik kreeg trouwens een commentaar van Peter Pan weer. Peter Pan is altijd een hele oplettende kijker. Dankjewel, Peter Pan. Die zei van, de kermis in de Lier, die moet nu nog komen. Of nee, de kermis in
moet ik het even goed zeggen, de kermis in Naaldwijk die moet nog komen. Ja, maar die kermis is al lang geweest. Ja, dat weet ik. Alles wordt van tevoren opgenomen. En ja, alles is van tevoren opgenomen en het duurt altijd eventjes. Ik heb altijd even een paar dagen nodig voordat die vlog online komt. Meestal een weekje of zo. Ik neem altijd het liefste altijd vlogs van tevoren op. Daarom kan het dus zijn dat je op mijn kanaal ineens een kermis voorbij ziet komen die eigenlijk al lang geweest is. Nou, toen kwam Peter Pan nog van ja, die kermis. Nou, dan kan je beter naar de kermis vandaag. Ja, daar was ik dus al geweest. Ik moest echt lachen. Ik vond het echt komisch. Terwijl het precies op de dag dat Peter Pan zegt van joh, waarom ga je dan niet naar de kermis vandaag? Ja, toen was ik al in de Haag. Ja, ik kan natuurlijk niet alles spoileren natuurlijk. Hier, daar gaat de bus. Dus ja. Ik had al wel een hele kleine hint gegeven van niet te ver op zakken vooruit lopen, hè. Want ja. Het is hier wel netjes hoor. Het ziet hier wel leuk uit. Het is niet echt dat je bossen ziet of ik voor allemaal of zo. Maar het is wel leuk om even hier een wandelingetje te maken. In Maaswijk is dit. Je zit echt helemaal aan de rand van Maaswijk zit je hier ook. En als je daar rechtdoor rijdt, kom je op een gegeven moment bij de pont uit. En heb je dus ook de afslag naar je Klingen toe. Nou, allemaal boten hebben ze hier al neergezet allemaal. En ja, het is wel een leuke wandeling hier ook. Dus dat wou ik jullie toch eventjes laten zien. Ik vond het dus heerlijk wandelen hier ook in Spijkenissekwad. Eventjes nog even op zoek naar een parkeerplaats hier, want het was echt, het is hier een ramp om hier je auto neer te zetten. Daar zo heb je voetbalveld, maar dat is afgesloten, dus daar kon ik hem niet neerzetten. Nou, daar heb je een open stuk, maar ja, daar durfde ik mijn auto ook niet neer te zetten. Ik weet niet of dat privé is. Dus ja, dat is altijd een gok. Stel dat het privé is, dan krijg je weer dat gezeik van ja, je zet je auto op mijn plekje neer, op mijn privéterrein neer. Dus ik denk, nou weet je wat ik doe? Ik loop dat kleine stukje wel. En dan ja, loop ik maar even dat kleine stukje hier naartoe. Het is niet echt heel erg ver. Mijn auto die staat achter die flat staat hij. Achter deze flat staat hij. Daar staat mijn auto. En ik denk, nou dan zet ik hem gewoon daar neer. Maar het is hier best wel mooi hoor. Het is hier best een hele mooie omgeving hier ook. En ja, ik ga dadelijk ook nog even. Ik was al een beetje halverwege, was ik al een beetje bezig van hoe was de kermis in de Haag gisteren. Ja, het was een mooie kermis. Het was echt een mooie kermis. De grootste dus die ik dit jaar gedaan heb. Daar was ik gebleven. En ja, ontzettend veel attracties en ja, het enige wat ik jammer vind, altijd, dat is dat, ja, ik heb daar een beetje een, ik heb daar een beetje een eigen naam voor. Een beetje zo, ja, ik noem het altijd een klein beetje de no-nonsense kermis. Niets moet, alles mag. En dat miste ik eigenlijk wel weer een klein beetje eigenlijk, want ja, ik filmde de eerste attractie al en toen gingen ze al gelijk al, was er alweer eentje bij die het een probleem vond dat ik aan het filmen was.
Ja, dan heb ik daar niks mee te maken. Maar ik hou altijd meer van kermissen. Van, ja, no-nonsense kermissen. Gewoon, waar je gewoon kan filmen, geen gezeik. Later op de avond werd het wel een stuk beter. Want, ja, toen zag ik ook andere mensen filmen en zo. Maar, ja, het is een beetje, ik hou meer van een beetje de kermissen waar je gewoon lekker kan filmen zonder gezeur, zonder gezeik. Zonder dat mensen weer gaan lopen ouwe hoeren van, ja, ik wil niet op de camera, dit, dat, zus en zo. Dat vind ik altijd wel heel erg jammer altijd. Dus ik hou altijd weer een beetje van de kermis. Bijvoorbeeld in Zoetermeer vorig jaar. En in De Lier bijvoorbeeld dit jaar. En ja, wat voor kermis hebben we nog meer gedaan? Met Den Bosch ook, dat was best wel gemoedelijk. Daar gingen ze niet gelijk lopen zeuren en zeiken van hier en aan het filmen. Dus ja, dat vind ik eigenlijk veel leuker eigenlijk. Maar ja, voor de rest was het een leuke kermis. Ik had wel alleen een beetje van, ja, het volk wat er kwam, was een beetje van, ja, hou je tassen in de gaten. Want ja, ik heb best wel spullen bij me en zo. En ja, dan moet je wel oppassen met je tas, want voor je het weet dan word je beroofd of zo. Of probeer ze te pikken. Je moet altijd wel altijd oppassen met die kermissen. Met het stelen. Nou heb ik niet echt een intentie gehad dat het zo was. Maar toch hou ik daar altijd een beetje rekening mee. Dat je een beetje ja, oppast voor die dingen. Want ja, er zijn nog wel eens mensen bij die niet van allemaal spullen kunnen afblijven. Nou, inmiddels zijn we alweer een stukje verder gelopen. Langs de weg eigenlijk. Toen kwam ik ineens dit tegen. Hier wil ik eigenlijk ook nog wel even lopen. Hier hebben ze een heel, heel klein paadje gemaakt. Kijk, echt zo'n heel klein soort klein gravelpaadje hebben ze gemaakt hier. En daar gaan we even naartoe. Want die gaat dus hier op de berg op. En dan gaan we eens even kijken wat daar allemaal is. Ik zie ook allemaal van die boomstronken. Daar hebben ze zeg maar een soort bankjes van gemaakt. Wel mooi uit. Kijk eens. Dit hebben ze er dus van gemaakt. Hier een soort hangmat, daar kan je in zitten, in leggen. Daar ook. En dan hebben we allemaal van die boomstronkjes waar je dan zeg maar kan gaan zitten. Zal ik er eens in gaan leggen? Ik ga er eens in leggen voor de grap. Kijk, dit is ook zo'n soort hangmat. Ik weet niet of je er nou, ja, voor mij moet daar gewoon in gaan leggen. Ik ga het eens proberen. Ik doe net mijn tas af. Ja, we moeten het toch eens even proberen. We moeten het toch even uittesten. Oeps. Nou, dat legt best wel lekker, jongens. Auw. Dat legt niet zo lekker. Ik krijg, stoot mijn kop tegen, dat, tegen dit aan. Maar ja, dan kan je een beetje. Ik denk dat je ook een beetje kan schommelen. Moet ik wel kijken of dat lukt. Nou, ik kom niet echt vooruit. Moet je eigenlijk even een beetje afzetten. Zo. Dan kan je een beetje schommelen. Nou, het is best wel leuk. Het ligt best wel lekker eigenlijk zo. Best wel mooi hier ook. Hoppa. Nou, ik ga er weer uit. Ik heb het alweer gezien. Oeh. Ah. Zo. Dat ik nog allemaal moet hebben met mijn oude botten. Maar het ziet er wel leuk uit. Hier een beetje de omgeving. Daar heb je dus hekelingen. En daar heb je dus voetbalvelden. Ik ga even mijn tas pakken. En dan gaan we even verder lopen. Want er is nog veel meer te zien hier ook.
Nou, daar kan je ook weer nog verder lopen, maar dan kom je weer daar uit. Dus dat is nou niet echt. Want daar verderop heb je gewoon een dijk. Want verderop heb je de Berenplaat. En bij de Berenplaat heb ik ook al een keer vlog opgenomen. Dat was dat gekke pontje. Want één keer in de zoveel tijd vaart maar. Dus een fietspontje is dat. Dus ja. Dat is eigenlijk niet zo belangrijk. Dijk is genoeg waar ik kan filmen. Ik vind dit eigenlijk wel veel leuker om dit even op de camera te zetten. Hier hebben ze al zo'n picknickmandje neergezet. En ja, best wel een mooie omgeving hier ook. Zo. Nou, dan gaan we weer even verder lopen. Dan kan je dus daar weer een brugje over. Dat gaan we even doen. Dan gaan we hier weer de hol naar beneden. En dan lopen we weer zo langzaam rond. Lopen we weer een beetje terug. Ja, het was wel even leuk om dit toch eventjes te filmen. Het is niet echt heel groot. Je bent er best wel snel doorheen gelopen. Maar het is toch wel even leuk om dit even te filmen. Nou, ik volg weer niet de wandelpaden. Ik loop gewoon door het gras heen, terwijl je daar allemaal paadjes hebt. Kleine paadjes. Maar nee hoor, Marco die moet weer dwars door het gras heen lopen. Nou ja, moet kunnen toch? Ja, het ziet er leuk uit. Het is leuk om een keer op de film gehad te hebben. Ik was hier nog nooit geweest. Het lijkt me best wel leuk om dit eens eventjes een keertje te filmen. Ik denk dat ik hierna nog eventjes ergens naar een andere locatie ga. Dus daar neem ik toch weer twee vlogs op vandaag. Hè? Maar ja, het kan dus zijn dat er dus een vlog komt van bijvoorbeeld een kermis of zo. En die kermis die is al voorbij. Nou, dan kan het dus zijn dat, die vlog is dus eerder opgenomen. En er zit altijd een bepaalde wachttijd zit er altijd op de vlogs altijd van het opnemen en het op YouTube zetten. Er kan een ongeveer een weekje tussen zitten. Dus als je denkt van hey, die kermis is al lang geweest, hoe komt het nou dat hij op het kanaal komt? Die vlog is al van tevoren opgenomen. Zoals alle vlogs, deze vlog ook. Deze vlog is één dag weer opgenomen na de kermis. Dat we naar de kermis zijn geweest in Den Haag. Oftewel, even kijken. Het was, trouwens, het was vrijdag, was het 11 september. Toen gingen we naar de Efteling. 11 september. Dus het is vandaag, is het de 13 september 2020. Kijk, die zal hier maar wonen. Het is wel leuk. Dan woon je hier ook. En heb je best wel een ontzettend mooi uitzicht hier over, over het groen en over het landschap hier van Spijkenisse. Best wel mooi als je hier woont. Nou, wij gaan teruglopen. En dan gaan we weer terug naar de auto. En dan was dat dit in ieder geval weer een leuke vlog, vond ik eventjes. Het is dus echt eventjes. Een plek waar ik nog nooit eerder geweest was. Nou, hier weer een bankje met een prullenbakkie. Die prullenbakjes die worden door ons worden die geleegd. Dit is wel ontzettend leuk. En zoals jullie al weten, heb ik weer twee leuke ideeën. Daar had ik al een vlog ook van opgenomen. Die jullie binnenkort kunnen verwachten op mijn kanaal. Ja, je moet toch wel weer wat verzinnen. Elke keer hetzelfde is ook niet leuk. Dus ik probeer ook elke keer een beetje nieuwe dingen uit of zo. Of dat jullie dat leuk vinden. En ja.
Dan is het maar de vraag wat jullie ervan vinden. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Maar er komen dus twee nieuwe onderdelen op mijn kanaal binnenkort. En het zal waarschijnlijk in de winter worden, want ja, dan heb ik daar meer tijd voor. En dan kom je ook niet meer zo gauw buiten. Je moet het nou eigenlijk nog, zolang het een beetje mooi weer is, moet je nog een beetje het hebben van het van de buitengebieden. En van de pretparken en zo, en van de kermissen. En in de wintermaanden, ja, dan kom je toch wat minder gauw buiten. En dan is het ideaal om die ene serie op te nemen. De ene is een serie en de andere is dus een challenge. En ja, dat gaan we dus doen. Lijkt mij ontzettend leuk om dat op te nemen. Nou, allemaal kinderen allemaal, twee meisjes op een step. En wij gaan zo langzamerhand weer terug richting de auto. Zo, er zit eentje hier ook vol te toeteren. Dus ja, voor de kinderen is het hier wel leuk. Toen ik in Spijkenisse kwam wonen, was ja, mensen die Spijkenisse een beetje kennen. Dit is dus de wijk Maaswijk. En je hebt nu dus die lange weg, zeg maar, richting het winkelcentrum Maaswijk, zeg maar. En ik loop nu helemaal eigenlijk achterin, eigenlijk. Ik ben helemaal achterin de Maaswijk, ben ik. Toen ik hier in 1990 kwam wonen, toen was die weg, die was er maar halverwege. Dit was allemaal nog weiland, dit. Kijk, er staan nu allemaal huizen staande. Daar staat nog wel een oud boerderijtje daar zo. Maar dit zijn allemaal huizen. Daar hebben ze echt een hele woonblok vol met huizen gebouwd. En hier hebben ze allemaal van die hoge flats gebouwd allemaal. Dat was toen allemaal nog niks. Dat was allemaal nog weiland. Er was helemaal niks van... ja, dat was allemaal niks, was dat. Dus dat is wel ontzettend leuk. Ik heb het hier allemaal... Stukje bij stukje heb ik het hier allemaal een beetje op zien bouwen. Want ja, vroeger had je hier gewoon helemaal niks. Halverwege de straat en waar nu het winkelcentrum zit. En heel deze kant van de Maaswijk, dat was allemaal nog weiland allemaal. Er was helemaal niks. Nou, wij lopen netjes via het voetpad en dan ga ik weer hier achter de auto. Hier achter staat de auto en dan ga ik daar weer neerzetten. En dan ja, kan ik alleen maar zeggen, jongens, dit was weer even een vlogje. Ik vond het wel even leuk om dit ook even te laten zien. Ik bedank jullie allemaal weer voor het kijken en ik zou zeggen, jongens, vonden jullie deze vlog leuk? Doe even dat duimpje de lucht in als je nog niet geabonneerd bent. Abonneer even op mijn kanaal. Druk op het belletje. Dan worden jullie op de hoogte gehouden als er weer een nieuwe video-livestream is. Dan kan ik alleen maar zeggen de groetjes van deze kant. En tot de volgende vlog. En abonneer eventjes, hè. Dat had ik al gezegd. Maar we zijn bijna... We gaan heel langzaam naar de 1000 abonnees. En dat zou echt ontzettend gaaf zijn. Ik ben gisteren bijvoorbeeld op de kermis in Den Haag... Ben ik ook weer live geweest op Facebook... En voor YouTube live te gaan heb ik 1000 abonnees nodig. Dus ja, het is wel ontzettend leuk als ik dan weer een keertje ook op YouTube weer een keertje kan gaan livestreamen. Want dan kunnen jullie alvast een klein stukje zien wat ik doe en waar ik ben. En dan zien jullie alvast een klein voorproefje. Dus het zou echt ontzettend tof zijn. Jongens, bedankt voor het kijken. Groetjes van deze kant. En groetjes vanuit Spijkenisse. En ik spreek jullie allemaal. Bye bye. Hoi.